Alsjeblieft. Ja, dankjewel. Volgende week maandag of dinsdag kom ik het weer ophalen. Is goed. Dus Ja, prima, joh. heel veel succes met het invullen. Heel goed. Wat vind je van het feit dat we de enquête kunnen houden in... Nou, op zich is dat natuurlijk een heel mooi iets. Ja. 300 is wel heel erg veel. Ja. Ja, op een wonen een aantal van 1700 mensen. En als je dan ziet in Sneek, nou, er wonen misschien 30.000 en er komen 600. Dat is wel heel erg veel. Ja. Het is mooi dat we in ieder geval iets kunnen laten horen. Ja. Hoe we erover denken. Ja. Ja. En we hebben ook geprobeerd de mogelijke alternatieven in de enquête te bevragen. Dus, niet alleen de kloostertuin, maar ook het kloostergebouw zelf en ook het vakantiepark van Gerke Boersma. Lekker mensen kunnen vaker vooruit. Ja, ze kunnen van zeggen van wat zouden ze daarvan vinden als dat een locatie zou zijn om vluchtelingen op te vangen, als dat een mogelijkheid zou zijn. Vraag je echt wat tijd ervoor te nemen? Er zijn in totaal 20 vrijwilligers die de enquêtes rondbrengen in het dorp. Burgemeester apotheker van Zuidwest-Friesland had zijn dat de mening van de inwoners zwier telt bij het besluit. Die mening moet 28 maart bekend wezen.